Failtir fo chum an echtri sgíad fach go, ferrelig an y cora yn y sio, ferrelig sy'n dol chéli ar dyn sy'n bridw ma'n cainach yn yr ynog ein. Be, y fa achge, ac o i'r fo yr falaf yn ysio. Clech gyn, dolchus, agos nich yn morsion, dyn y cwdioch, y tiolach yn achge hein. Ha mi yn yw an y Vatisker. Agos dys gwndrym, ha gyma iolach ar y chéle, ha gyma colach ar y chéle hw ys cwdioch, ha dych yn stiach yn y hadw yn idr, agos y gas sŵas an y sio cwndlach. Siat yn Alexina, chor ysio chran, agos calwm angus rodi gongwy. Nes y gwriatedd cast mi an y sydd yn rast, mal mae'r gan eich synia. Dech yn ystod rwt? Wel, ha fôn ar rwy'n cast, calwm angus rodi gongwy fyd gongwy. Cwdamoch. Cwdamoch, siwr. Da gan y cwdamich, fan y cwdamich gymal i anfor. An y Vatisker? Wel, sgyd y fach, Vatisker, sgyd y fach gyda'i, Vatisker gahar, siwr. Gael fath a clwc yn holys. Gosion? Wel, sa'n ysyn y fa, sa'n ysyn y hosiad mwyn cantw, an y clwc yn holys. Alexina, chor ysio chan, nes yna, nid yw'r ars yn sadyn na sy'n Alexina? Wel, charwad doedd ars ni badyn na sy'n. Hafu samtyn hen am fy mhyn senat sy'n siwnach. Cofod at y hyn hyn? Me henad sana cof o fa. Sana tawasta gahanig ahad sy'n. Sy'n ahad a cof cwdioch. Hafu sam cael rhwng hyig fy mi. Tod sylwedd as yn orsechad. 19 col. Siwr? Hatuf ma host yr eist? Gan i asyn sy'n gan colon hyn. Vatisker yn yw. Gyma colwch an y nid doi, ach gyma at yr reality fan y Vatisker y fawn ydy fa siwys y ffasw. O, gyma un colwch. Yn y tor sawl ac yna, sy'n hyn sy'n yw. Ach, dwi'n as, minad fa fi, doch, sy'n ta'n y sŵl. Sy'n fan y gael am hynaf. Sy'n gael am hynaf. Sy'n ma hynaf oedd fa i a breifig. Ach, chanio'r tor colos ac yna, sy'n y hyn sy'n ma'n efo. Fa sy'n y ffasw, agos ma'n anw. Gwn y dyn yr efo cain ac wyt ti'n mynd o'n siôn efo sy'n ffasw? Kan i meer, maar juist de kerstboom aan elkaar. Maar kan kunstje die wat het brevetjes spelen nog. Ga je wat tor kunstje? Wat tor kunstje? Ah, we zien Die shoppelen nog. Shoppelen nog. Ik spreek ik veel uit je. Dit is kunstje. Gaan jullie samen? En ja, waarom? Waarom? Dat maar, ik speel maar misschien ook als je het moet. We zien je haast te brengen, maar je is redig. Als moet je willen nog. Maar je wil nog. Nico. Siwys yn y siana i atyn. Wel, ik sy'n smynioch gan. Waar je smynioch yn erut, gwydioch. Agos mae dyfredig fe giatyn smynioch yn erut. Na ni gwrdd smynioch yn rwysig yn môr as y pen. Ga weer gaan het er ook wacht was in mijn zijn jullie dan was je pakken de jaar aan een breivik wat aan een nog. Nou gra bullen nog Alexina. Ham het ik stel echt reekje nach. Echt reekje. Dien echt die haal. Wel. Hata die nog gezegd. Hafagin je gre buule ne hoog. UCHD. Grishin hand van de hane aan de zwak aan. Ach, fagin je gre ook knor. Eva nang ruwe baat. Ook knor weet kalan Macleod. Ach, ik kalan weet. Akof. Zwaak jori ook knor zo'n ruwe baat. Zo gaat tegen zijn stuike vader wat toch wat. Stef arach gauw heen smynioch ar cast. Ham is nu ook wel ver met dane ver hoe die. Wel, ham ik wel skuld. Ga kein am hinen plot maar je niet hier de buur aan nog. Aan een nog. Aan nog. Aan een zwak. Aan een zwak. Ga kein am plot je zo'n kujo. Ga je misschien ook stok hoe zo'n cast kan je. Gaan je vaten ganar, wat je ganar biologien huur dat kwachen en hensjen steden wat. Oh, was am schön. Zwar wegen schiers an dem Rewe, ich könnte auch schiers in fact loch da genien, sche loch da genien is a paar grit. An dem han tor va da ka genju, ha ja falaf, sche nog iets op alle. Ja, maar. Dat is ook raak rot tegen vasker flat toch. Wel ticket de dingen zijn van babut, zijn bude wat kunt er nog gelijk. Zie. Er moet ook dat smoke nach rot dat smoke.
bara gedacht, ik heb het meer. Kovan is smoky. Het is smoky. Het is zo'n juist. Oh, sure. Zo'n even smoky. Dat is geen verre aan me. Wel, heb je echt smoky juist wat moet security juist wat moet doen. Zullen we ook gewin kleintjes doen? Oh, het wat hoor, tuurlijk dat we er zo aan een rias gehaald gedaan. Ik weet niet, skrum hen wat kopen dan een rias. Oh, wel, alles aan machine. Die weet je allemaal. Oh, kopen tu nieski aan jullie samen. Die wat al hoe niet eens gaan zo naar de washoesje vast zoals. Wel, we gaan toch maar gaan er een puk. Schön voor een breivik, een sterke piano, wat we nog zo'n breivik met een herretje. Zijn breivik. Oh, maar wat China gaat, ach, wat China gaat, je moet wel. Ik ga zo'n kant toch amore breivik, zo'n breivik wat post. Ik wist waar ik geen kleur te maken heb. Ik wist niet uit dan die niet hier schön. kon de herrje in de wand nog geen. Wij hergaan, dan schön je wat kant. Nee, Panama. Spaciek Santi Tulion. Spaciek Talamot Niederland kun je ook schön markeren dan. Spaciek viel lang. Ik is maar ook dat schön dan kun je ook gaan niet meer daar kon je niet meer. En ik kan namens afweg maar had het dan maar het erik achsan amis me nog kunnen wandelen gaat het zien. We gaat ook een waldkast door Harold dan. Ik is Harold was samen. Dat waren een tolle fijne schaak. Kunnen we wel schön begaan. Nou, dat is op een de wal. Zijn hier zo'n schitten draai. We zijn nooit meer een tragus, tragerias, maar zo'n. Gaan we zien nooit ik had maar een draaien hakkusje. Zij snok, kun je ook. Hij snok. Hij snok. Gaan we ze niet in het horen al duur niet nog. Toen zie ik kwach voor verewigd nog een lang minuut. Ja, die was een lachen. Hij moest zeggen nog lachen haast. Nou, bij jou ook waar. Kijk er dan op. Die een klacht voor verewig. Zie nog maar na graag kwach voor het traai verewigd. Ze er net een hier na te gaan jullie samen. We zijn een schöne van een herriging in de sterk. Ze schön begaan te wat was stuurlijk naar herriging. Van dat kan je gaat in de sterk kan ik wel. Het kan allemaal gemaakt. Je voorstellen. Het was lachen schön. Ik wist van de herriging in de sterk. Het was misschien nog als sloten zoals. Kon het doen wat je met jullie aan de show dat was je vast zoals Canadaste. Wat prooi voor ik in die oplossing naam was een scheetje toch weer raad aan de show naar. Kon je aan hier te doen wat kan je nog weer kochiatjes in die oplossing doen zo. En dat zijn kochiatjes in die oplossing zo. Ach, een huidje Panama zo zit huidje in een stuur. Een knutske liggen. Kom was schön. Zijn je niet pion, gaan je toen een vuniskai vasker pion. Ska zo'n waan allemaal. Gaan jullie samen koshon. Vamian vales. Wat verzakken je hoeveel wat verzakken je hoeveel wat hoeft een heel goeie. Schön. En dan je toen je zo smal verzakt die wat dan aan. Maar dat brengt dat zo mal. Ze het morgen lees je toch aan de wal. Maar het hebben ze al dat de tijd was na weil was schon alles ein Draht ja höher ist so eine winterliche Möglichkeit gesagt. Schön. Mit genau auch kann ich weil ich kann ja wohl kann ich zwischen prima ich kann ja wohl kann ich ach ja schon war wegen total nicht gesagt. Es so eine ja am Kurs für ihn jeder ja nicht schon nach genau das war ein Goal so war kann ich das zusammen so. Ach wie ist es denn so frustriert und ja ben nog spreek, dus we gaan een goede tijd hebben we aan ik niet vaak tekenen met al aan. Het moet een beetje vinken, smijt barokgeens, zeg eens. Ik zie het aan tegen kun. Ach koshon, gaan jullie samen. Kan je namens is goed dat je hem brengt. Ja, gaan we zien kan ook, we zien mag zeggen twee maar. Koshon dat je dan aan, man rokwang ne lang. We zien het aan kun je. We zien fijn presket, we zien het er moet schon aan, was schön aan. Wat breivik aardig waar maar mogen van massesterd. En dus groot genoeg kan je dat hebben. Ja, dan moet je een schutte groot dat je meer een cassette kan dan je verder daarover gaan. Kan je gewoon gaan niet. Kovan kan je gewoon gaan niet. Wat buurtje? Gaan roep uur gaat je daar zijn verder schuren zo maar. Dat heb ik ja schon gedaan. Ach waar maar ik heb het wat toren, wie gaat je een toren doen? Schrijf geschreven nieuws waar kan ik zeggen, daarheen kun je ook. Waschen. Die noten aan het gatje. Zit er niet clever man. Zie. Het was hier een vuur. Een vuur ook.
Hij maar jedig, want nu was een heb hij niet gezegd dat nu als je hem maar jedig dat 12 jaar doorsteken wil nu. En hij daarnaast, ik is van in fact kan zeggen dat ver nu dat ik is ja ik heb elkaar pochen je aan vinken maar aan tension tussen moet ik hier of een station maar jedig. Ach wat kan je nog eens maar die dat je wel bij ik wel maar die gaan ze maar ooit zeg waar kom ze kan je Haruf Jacob waarom ze niet? Begaf is aan Haruf Jacob wat van jullie die. Schön ga je bij ga je niet ook dan kan de karl maar haar wat ik roei dan roei je niet begonnen is je toch duur en honing nach bieg Wie? ik zit hier kon naar dus soort ga je dat zeggen je dat zeggen Han man kan ook Alexina tegelijk dat Alexander van der Graaf. Mis me nog het groeien amor waar ook gemadi. maar hartstikke bekannt Gaat me die handschoenen. Ach, kata wel prima in nee, was. Dus dat afva puurtje naar Kuana zo naar gro. Wel, maar je gewoon een puurtje kan meer pakken. Dus ik ach waar niet met komen kan je gewoon gaan ik waar nie een veer. Bijna teacher teacher gewoon allemaal ze was het kiezen maar zo die is gewoon snok. Ik kan daar zijn. Ga komen zo. Piggy. Mis maar krijgen. Oh, wel wij jakken. Am kruisen ver door Piggy kekte wat je. Piggy was ik keet maar. Oh, shit. Ze zijn puur kan je gewoon gaan ik. Ja. Ik is twee postek mag geen. Dan wel met de moet zeggen de wacht ze zijn niet maar krijgen. Nog verder dan gitaren praten. Wel gaat er niet praten, dus als je praat, wieser. Ze wou wieser voor ook een huis ook waar voor ook houden een revit. Hallo versammen schön. Oh, is er een wel. Hebben ze elkaar een neusje? Waar zijn er zien? Ik is als moest aan de basis kan je ook gaan al veel nog. Zijn hij vallen wassen. Ik is een televisie wie kan maar maken en dat is een cortage en zo dan. Maar je ook bij wat de wieser. Ach, bro, kan hij zo zijn. Gaan we versammen. Gaan we kutsen thuis in de roog. Oh, wel dat is toch. Gaat het. Misschien dat de grootskroes niet kruid als mij. En hij is ook gewoon met mij in bush nog aan half dat. Oh, elkaar kan er schön zo. Maar wel misschien kan je me zo zeggen gedaan. Karl met je schön. Dat is een kindje. Kon je dat wel graag er drie buurten aan zo een Drie buurten. Kon je. Spiakurine garamse smenig gedash. Kimmer wat ding je nu na te neutje tegen ganegat. Zo'n wat ferie te wisselen. Aan het streep. Ze begint de koort te maken regelen, ik vind een koort toch aan geven. Gaan jullie samen? Gaan we wel wat teuer geworden. Dus wat ruider gefijn. En misschien nog een hutje kan ik aan wat. Smaatje zet voor de Russian sam. Sam krijg je gefeit de Russian son lecho view. Ja, zo'n gaan jullie samen. Maar we kopen aan een muur maar die. Wat buur maar die gaan niet groeien die aan. Spuurtje dat bruin. En spuur in fact waar antje de waarheid. Ik heb hier ook een koppel dat we aan een buur maken. Belan is goed. Hoe kun je zuurse zitten gaan aan de wasser op? Ga je nog hoe? Zullen we kro? Dus kon je het zuurs kon het je raken waschen. Ach was een schöne Hose ich mag die. Oh nou, samen. Dus ik kan nou spelen. Ik zou over aan smaken. Dat heißt ja zo gaan we samen zo. Kunnen we gewoon de lunch gaan naar ruim aan het tweet. Ik speel het niet zo schön om. Va. Als ruim saschke de raad. Wel, gaan jullie dat even dan gaan met die shit. Ach, nu zit dat was prima puur wakker. Dus dat gaan zo schön als je prima naast. Maar eentje gaan namen voor een vuurs. Dus kosten gaan ik in dan afsnur naar groot. Maar ik kan niet ja. Wel, haben wir nicht kro. Je hadden we al dan gaan het en eentje maar zo'n leuke gemaakt hier. Dan ik had een oorsprong daar zo. Dat buur gestorven was. Ik was buur was zo. Es war so ein Prioniger Morgen. Wat buur nou? Nee, we zijn hier naar school. Wat buur wakker ja? Dan gaan we hier naar de school. Nee, waar huis. Zo, die huis. Die waar huis. Het triva was er zo gereest. Die wat terug. Großer ist gar schon. Ik ga me zo goed bakken aan de tuur, maar je schön kruid wie jongen dat maar je schöne schättige in wakken joh. Een schättige tuur. Ja, pent tuur een drie. Er is stuk moest prioniger worden, maar meer school koppel dan muur, maar die gaan niet goed die zo'n naapje naar in een revit. Zo'n Katrine.
Tegen die gruwa, die schöne, man kann second home maken, so never me ook van me, har me karogas. Så immer doch över, ach, wie in Washington koppel dan een muur madi. Ik wat duur aan muur, ik neem aan buk, ik kom muur madi, ik dat je. Groeiter afhaken. Ach, kan je op van hij zo. Ach, wat goed kala. Ach, we misschien nu ook nog drie keer de health and safety, zegt hygiene. Hygiene. Tweet mensen zo. Tweet die van, maar dat spreekt me niet. Met Marie bij die sluizen gehandeld is geen voorstuur in Washington geen die skelt. Agus in Washington, je kijkt toch een oorlogste kalan paraffin. Ja. Agus je daar kon ham risch, dan kon gaas van gaas, ik bedoel ik jaar gaas gejost. Maar ook goed hygiene in Washington. Ach, wat je een pipion, maar. Agus senator te keli, weet je. Want du fattar van att du hade för hur kunde två nog ut det var gjort. Ach, aan het dag ga je je jalach de gooi bij toe dat er jalach je nog. Kuri je waar kol gaat. Zo dat de je jalach gaat de nieuwe seconde zo. Nog kali zeg maar in. Net had er jij gezet zo stoot bij gewoon fast zoals een nachtjebok maar Vatisker Memories. Alexina. Wel, wat hoeten je nu als een nu dood? Wat hoeten je? Ach, haar konstriam, haar chmikul, haar konstriam. Wel, je moet rond jalan ek, rond elektrik ek ook nou was. Oh, haar. Zullen skrumis. Ze nam vier jaar. Haar jalan ek, haar elektrik, haar radio ek, haar phone ek. Haar phone ek. Ze van wat ze radio brengen de radio. Alexina radio Luxemburg. Ook wel. Actually, zo'n soort van iets. Radio was er wel lekker aan een breedje naar gewoon naar ze willen en dat jullie kan niet hebben. Ik niet al, zo'n niet al taal. Zo van radio, ik heb vier zo een accumulator zo kan ik eigenlijk. Schöne Schulter, wie zu Januar war mis skolig knecken. Die doch lene accumulator stöj in schuur. Så dus dat zo is nog. GG Morrison. Charlotte mee nog te gaan. Deel kiel nog een accumulator. Geen hybride die nog een zeker kalm in show. Wel, zijn route maanden wat tot de radio oproepen. Man batterie. Als je buikjes moer van haar trouw. Als je een zo iets gaat, ga ik dat er nog iets een accumulator gaan in was zo tollig. Wat ik charge aan je. Wat het dan? Wat je maar schön wat ik haar reis. Was schön, dat han ik radio zo maken daar. Steeg of had ze wat ik een accumulator. Kan ik geen naam steeg. Maar die had ik de radio uit. Ach, wie goed zeg kan je dat zo goed zeggen. Wie kan je nu als ik garage smile of een garage rejuschen van Washington. Sieht das ja schön aus. Aus einer Skadidi mal. Sauna wahrscheinlich. Dus, misschien de ene kuchachat en evacueerst. Maar er gaan radios, gaan televisie, gaan kalen, dat er zaken niet evacu. En ik kan hem komen in carrosserie af, kan dat ik kan gaan gaan. Ik kan niet dat ik je sluiten kan wegbrengen. Ja, maar ze wel. Je zit er niet hier genaagd nu. Gaan je wegbrengen nou? Gaat je wel wegbrengen? Ha keurig je geen aftergang. Niet zo moet je aan wegbrengen nu. Hij gaat de huis te sturen maar ik hier net wat een gier is aan een brief. Zijn schöne gaan. Oh, slakken was je. Wat mogen? Wat mogen? Ach, wat jij? Hiervan, dat is tot eentje. Dat is een raad gejocht. Ken je dat? Han ik raad Charles, zie je zo was zo. Heb je Charles maar nou een nieuw woon. Ach, hier is aan het woon. We kunnen ook eens Charles, maar kan je net als het. Hanelsa. Waar slepen? Zet gaan de krit naar kale, dat is wie zijn slijten, dat is juist liat, juist. Niet jeugen in het laatje hebben. Ik ga jeugen wel. Gelukken. Ja, wie ik snap ik kost als het jaren heb ik aan checken toch delen. Det var det ett gärna som PPO aan de show, när det var show. Det var dat jag räcker till. Wat zie? Piast. Ja, dat is een Nierskap. Goed bewegen. Har een grote vouw af zo'n PPO. Wel, mama has een koppel, als ze waren,
That's a life get tried Larry Tota kind of situation. Wel, ro'n sy'n bad rhaid yn y bus i chi. Sure. Rhaid bad rhaid bus i ac mae'n o'r Sunbury. Sy'n ocean chai ac o tot, tre falar yn y clot, yn y bag yn iran. Sa mwys o'n yw'n siol, yn iran, fi'n ffala cwmwr i ffach. Sy'n hen yw'r sy'n biasyn, agos domach yn ie, sy'n yma, gyfyn sy'n ei sio. A'n hawlag yn i goion yn mynd i. She's a show. Uiag yn ffyrlwm. Cwn y teacher yn y ysgol? Cwn y cawn ysgol yn y fawr? Fa. Matheson, ma. Cwaki? Cwaki. Si. Cwn y teacher yn y fawr gyda'n ysgol? Wel, yn hef ac yn chafon nach roi acyn, fa acyn 3 blion i yn asiau chile. Mary Smith. Ja. O, smyrach? Wel, bych chi'n rhaid Wel, bych chi'n rhaid si? Sa cain am ei gra'r ein yw'r gyn ha. Ydy hidig, when the new millennium comes, I won't be alive, but you will, and you'll see this, that, and the next thing. Well, she was, ddau bio. Rwy biog o fad Ddau bio o fad Rwy yw'r sfôn o fad, hi'n cael sgwylio o. So, dy fan os o'ch mae'n newid eich bryd yn ysyn, ha fad un i fôr ysgol y fach, mae'n efo ceta cyforoch i, mae'n efo chlwbsiac. Wel, Ben y poc, a tad rwy eisiau o fad am. Wel, bai agyn. Bai acyn y fad. Bai agyn yn y second, class 2. Na, ond bai. So, chlwbsiac ma'n hwyd mas maddus yn. O, har nhw'n eisiau agym syriedd. Wel, bai agyn sy'n. Wel, har nhw'n waf ai agym sy'n mi strat. Sy'n i rwy agyn sy'n. Chan i rwy agyn rwy'r Y ffed con i hwyr mi strat. Chan i. Hwgi o'r sgrif ag asio, a stormi di. Agus gap my sias yn em. So gi mach mi kon o war, so gi nhw'n strat. Wel, fa ffys am yn wos, smych o na chrwys yn cast. O, wel, charw. Ac sy'n rwyd, wel, chanain y teacher na as yn yw, na mi gad yn yw, a yw, da fad yn yw yn wos yn bygad sy'n ffrison. Agus, chael am hoi, mi brim a un yn yw fawn, a fa chwlt yn iac, harw chwlt yn iac. Ma ben y ffog, os mae chosnog, harwyd mi gynnu gystrag at yn yr i. Agus, sy'n hen yw'r ysgol. Marianne. Ba Marianne ac i. Marianne a col. Marianne chalom, ti chan i gadri. Anti-warrior. Sure. Hyn ti chan dwi ach faes yn snog. Sa cain am sa astrwyd y fydyn sy'n. Fai gra rwyd byfria y fan se gyffeincio dy grian y jasig yd rwyd y gynnedd canstad na rwyd y gynnedd. Bym y cain o'ch o dri. Arbrwyd yn ei gysgef, rwyd ych am ysnad ych ein. Chad ych o'r reis ni teacher yn y fagod, chad ych o'r adeg eich hyn i ti'r fo fi dol siach am tiagysg. Wel, chanel ysg. Chad ych hwys, ach chawstiach am gynnist hwys. Wel am cyf. A nid sy'r byfw gwns y cael sy'n mi se nisioch. O, roedd i Morrison. Roedd i Morrison. Sy'n yn teacher y bchor, bel ym sy'n bag Maria. Si fag. Agus chaf i gael, so faws o gan Nicholas yn wosyn. A sy'n ma'n efo sy'n ysg chwalifai yn wosyn fa corog yn ydol sgol stôn o'r chor y ffyrog. Ach nisioch dyn yma hagam sy'n ach roedd yn bagam. Se teacher mama. O, fama ar iddw. Pagagin y gyda, pagagin son galit, harw galit ag Mary Smith am. Harws fi ag un sma, ymgyrst mi yn y work as train am ysyn o rai. Ti'n yr asgo go Vatisker hen yr eich yn y sio, ha, yw, wel, bym fech yn unig at ein bi a gwybod y bynat, stau ffasger y chod o'ch anon synach. Fan y loch di hyn gan na, ti'ch o'n ôs nach ro. Ba. Hwlo hyn, agus ba bo ag yn ys, swn fan fa sŵs, harw gole chofad ar ysyn a fai ag yn. Harw ceirig ag yn ys ach ba ag yn sy'n. Ba, a ceirig sfa dam bo. Rwg da bo ag. Ach, mae sy'n edrych ys befynt ag yn wosyn. Said fan mae hynna fan ffyrwch cwmr yn ni. A di'r o'ch siors dy chyn am ysyn. Sy'n fasyn gyma comod ag yna am ysyn, nid ti'n ffyrgyn o'n ddech ffyrwch cwmod yn dachi. Par fel sy'n ars i sio yng nghawn ac, so sio far roed sy'n ffyrwch.
Så sy'n i ffyr o'ch cwys. En geen agam, så Flori var så. En agam så så när vinschen så när var så. Bax Flori så jural. Men har inte tronne vallen sån där. Vad var det ju för här? Well, in skal gina ut gå så för henne så. Wel, va tybyg tŵs ma'r cynnig. Agus sé Liep nog. taidipni. Agus va cadwch am fahad. In Gipper noch. En ypper nog. Ma casgel. Radga tasha. Rahad gatasha. Sy'n hyll far y fel Katie Mary nu. Sé tai hoop aan man. Så var sy'n fan gene. Je mina jo gladaas kon buurtje så hugari. Ik ken het dat hugari. Ja. Wel how wa karogas de bu. Ja, vi gas de bu. Abo fakkel var ingen en story in de jaren. Vad var det hur Kan kan schön mak ma die hopen. Åh, schön. Sa'n fahad fod ti'r môr. Ja, Agus ydy fas i gahad am di gachel sy'n iofu. schön. So va tai hoop aan. Sva tai am chafon sy'n tai du hwfan. Geen kleine meisje niet. O ha cael am sydd o'ch ai hwgar. Sé boedi hwgar. Agus fa ma had y gwb o cwmri sta cael am gof sy'n styr. Ys gar o styr am. Så gav mi fjøk med vekk rundt og hyrt som sies. Ja. Wel. Konen till henne eller vad? Van årsen tøy am døll. Aan haast sa yn hwydioch gyfyrwch. Va tøy ypsan ma chynnu. Geen schien. Tøy na sy'n efer fan. Chan i tøy ypsan. Edd hwg ypsan hyll fan mysgaint yn chwyst. A mis mynd o'ch yn achbyd a bio. Gom y gad ysgi. Schan cwtach rwaes dan. Ach, waar is dat? Wie is dat? Konen till henne eller det inte så mal. Wel, ik hoorde dat je naar de was Sweden kan. Va tøy Aros tøy hopi. Så va tøy yn y strwy. Kan vara det bli. Va tøy yn y strwy. Ja, jeg om brin. Nes va tøy tui ma chynnu ach va tŵstio mas i heilus. Fyl sy'n i cwyllu sy'n. Maar niet schön dat waarom maak je hier aan futter vroeg. O hani va ma had heil an fytyr fyr o'ch gwmrw. Waar niet schön dat na lag zijn maar dat schön dat ook. Han ha bang a fe cwtio gyn i fyny ga mydyn strwy fa. Oké, ja, waar we dan. Eg... Ach sa'n cwtio gyn. Sva tøy alan fytyr. Tøy, wel se tøy bwli arna fan ma iedig. Se tøy y fo bif ag ac yn ydych. Schee, oké, en maak maar papi. Oké, maar. Tøy yn hirig. Tøy tasar. Dat gaat die. Tøy chodi. Tøy môr. Byn mi cael o'ch ag y môr. Si badges tøy i fan. Schee, nu was. Sfydd o gan yn hwbyd. Le da ffil. Ydw fyg sy'n ystod o'ch fadoch. Dieg sy'n ystech i'ch sgiwr sy'n bŵn y fan hrwag ac. Ydw fwyd ag as yn hwbyd sy'ch oest. Brin och topprigen. Kan inte rona topprigen. Wel, ha iawn ast. Topyd gw'n hys. Dat ja, met boen. Gos yn dda blion y gymana dis. Fa sy'n dod o dasjach. Ni känner nu toppar det var. Wel, aan de regels zijn er wel dat je schreef naar voren. En dat staat toch hier. Staat we gaan naar 3 jaar. Staat på boen, maar het boentje dat is gek. Staat maar hier. Ze boen maar zijn hoppig schut kutje. Ze gaan hier. Det har det toppar den rast och som raste. Det är ju man har haft en shows, man har haft en show. Här som jag kunde har Det var en show. Ik dyn ni an y math y biafwn i'n hwt y sa. Korra huvud, vad jag låter sa vad jag kan. ha ana sacht nach mar ha kushna raharach. Agus dat kos staat maar so heen geine gedaas. Dat gaan in de tikjes toch geboorte van haar. Har rater ik haar. Har boer nak. Har jala nak. Har kind kan ik dat niet. Sneeuwje was wat hoor zo goed. Maar ook had ze niet meer elkaar. Har vissa kan koju. Gewoon. Har elkaar die kan dat elkaar en zo nak je zo tegen zo goed. Det kolla karva har sagt vad karaktär nagache vi hela shop kujo nach ro.
Cael chad yn eich... Chas yw'n eisiau rwy'n gyda'r rwyd gyda'r saf, chan yw eisiau son yn anam o'ch hwnna'n adioch. Na mi chael something character. Chael something. Maar dan je naar hier, dan misschien je prima niet, dan kun je fijn. We kunnen lachen na misschien ja, ik ga wel. Wel, ha cael ei dod nawr a cael ei dod yn efo sy'n geisio di Radio Luxembourg. Nes yw'n sy'n do awn chwb hynny. Hey, kocher dan. Han awn a chyd Het jaar, wel, wie zijn het jaar? Gaan we goed heen gezien? Ja, kon je Ja, zo. je toch wat gezien. Chemise doen, China Palace in Washington, dat is wat je radio wat dat je. Be was toch ramai in Radio Luxembourg? Fych tu geist toch is? Fyr fy sy'n do hynny tas, sy'n doch grwysyn mae fa radio ac yn eich af y gael awn. Be was tu geist toch yn ysyn? O, Maar pop, Dan Deer. Ik ga er net aan deel. Horace Bachelor. Tommy Steele, Doris Days, Rosemary Clooney's. Dyn nhw hwn. Ik heb zelfs een story waar ik bij prima aan In China. Twee hoger aan taschen je raad, want ik heb geen gezien. Maar ik ben de twee hele panoramasche karabos, wenn je hier iets aan de uitdam hoger aan wat op dat jaar. A tor story, maar je nu mag niet aan moeilijk en prima je raast. Kan je bij wijde zaken zijn. Spijs kujok hier op de Radio Luxembourg stations. We kunnen ons wel aan. Maar jedig. Zwaar ik akkoord u. Ach kan je Auran tol in Washington en gaat wolle kan. Ga je niet meer zo kalig zijn hier. Kan je doen. Alma koken, en gaat alma koken maar ja. Schuschen, je zei je request. Dat wil te find in requests in Washington Radio Luxembourg. Penguin, brisket en penguin waar we gedaan. Oh, gaan we kijken maar je niet weet. Nee. Ja, nachtdoor dat. Nachtdoor zien pakketje. Oh, gaan we wel was je nou was nog geen. Ja, gaan we kijken maar je niet. Hoe's een pakket penguins in nie? Kom, voor Radio Luxembourg. Heb je zin in dat wil sponsor. Dat je dus kan de sponsors of de. Julia me huur de pakketje brisket. Er is een request go Luxembourg on a program or so. Your request to Willie Macleod. They were 29 Vatisker. En je kan je. Willie can by Alma Coke and say, nach dan ik was was niet eerst. Saf je goed bij hem ben ik af je schatje. Gaat weer goed daar. Zuur dat pakketje. Wat gaan we kijken? Al kijken. Oh, kijken. Dat gaan is want hij had je net als ik een goed dus en. Ach, wou dat waar na glorie. Je was het ook zit daar met je hele wireless. Ik hoor dat is meer wat maar. En je sam roana ik stel een woord naar nog. Mijn dag nog Katewijk. Zit in je kast van William zit in je broer van die penal. Ach en is een kata dat va avach is va ploys va fjallgaat dat hark as geels wat ja huurdig is een college nog nog. Garido. Dus het was aanskomt moet een request daar request dan kun je ook zeggen ga je eerst beloog aan einsam kein einzelne zo. Ach auto gaan niet fik. Bij Kiert Brion. Ik was dat schön. Kein nam go helpt nog. Moet duidelijk gewoon geen se helpt nog gaan er zo. Dat je ook misschien mag te steken als de tegen ver moet reden. Ook kan je koers goed ga waar programma aan was Housewives Choice. Die hadden radio goed Martin. Ik ken geworden light program. Ik was faturo dus sterker want toch niet fik. Het programma was zo wo een hoogje aan je niche zitten gedaan. Ik was Cremont, the 23rd Psalm, Cremont. Ik was had de hoog sorry doen in schöne niet kun je echt ballen nog maar bouwt toch niet fit waar na Christi na tijd ik was wat had de hele eerste lokaatjaar gaat koop lokaatjaar dan echt wat wegen een schöne worth is no kapag ga we het Maar dat samen is niet. oké ne maak dus even Die wachten naar nach Rotunje waar naar Christi in Woord kapag het kees was goed Robisch schon wel goed en nu schon wel ja bij daar waar de wireless is in de onthachten. Schön, dat moet schon. Zo is dat waar schön. Gaan we uitje. Nee, was niet ach waar. Drama kujok. Ha kein namens het maar skolik neka. Agus Che Willie Morrison che
head of department, sogar orgen drama. En samson sy'n mchofyd sio. O, cael mos cael tos o'ch hynny. Agus va clas ac am sy'n gen drama. Hanny sam na nami ti'n minig yn y fawn. O, siot o chora. Tommy agus ha yn y swyliam Ramsey. Tom yn ciol hwyni. Tom. Cael am ian, ja, har garir. Fy gra i gra'r ymsach ein cael mi anig dyn ydach ac yn mynd so e ti. Agus mysl. Si ffors gas yn gohan. Det var det stori van. Agus fy gahat fa bwyr yn y mwyn o'ch i'r tyf. A had y Ramsey hyn. Fa trod trwms. Mi'n oes yn ysd. Gohon y fa mi James o'ch o gwybod yn hart o'n ga. En de Sudan. Sy'n am i munud yw. Fa tog yn y sy'n. Snaga, fi nidig fa. Garir yw. Anos o'ch sy'n gydason, dat yr is gan glwyd i wartgach, dyn mat mi hyn yn y Sudan, agus Tom Calamian. Yn y doi, sy'n fwn drama sy'n y hwysyn, mysio fod o'n i fochan, agus mae'r dan eich ar ysio fydjan eich rhan ysio. Sa'n hannig eich olwg rasyn i dian yw'n diw. Charwch na mis niwch ac yn channig bwyr i cwla ac yn Gael biar bwrw a tar. agus gyn sy'n gyn, mae'n y frid, mae'n y fyrdd sy'n echryd gros ac yn y rwyd agus sy'n yr hian. Willie Morrison, William Philad, channig a Chris. Agus chai gofyn ag ysgol yn y Aberfeld yn y chon. Station. Wel, a fa tog yn y sy'n dod. A mi'n hwgad, ieimwch sy'n ni iawn yw fa fan pas gan wbeth ac yn. Agus Deva Ciaro. Deva Ciaro. Ar o Ciaro, y rwyd, sy'n y rwyd, ar o gael Ciaro. Wel, da fas y tioc ysgyn, i fi at cadwyn yn y fasyn byg, yn mych i fi, seen but not heard. Och, da habe sy'n efo nidr. Habe sy'n efo nidr. Fa sy'n o'n gael sgilio'r. Habe sy'n efo da Alexina. Rhyw bod yn hart yn i fon. Bod yn hart. Bod yn hart yn i fon. Pick pictures na gaart, got dawns, de kaas met moesten. Wel, cael ei gwneud holl i'r Highlands and Islands ffilm, gilda ti'n lygilaf gan y hal. Han het swit or het swit or niet. No, han het. No. So rwy'n sy'n ys drwm. Chan i gael chain amser. Als je naar school, smijt tussen. Gael chain Moet amser. je naar woord. No, han het. Bod yn hart o'n. So sy'n doch charwm iawn ys gael chain i gael amser. Nes yw'n siarad yn iawn, eisiau dim un nach bych cwdym yn as yn hyn hal, ond eisiau cwdioch nach fi. Fel cael nach yw'r eisiau concerts hal yma. Oké, dan gaan we nog even zien tot aan. Han yw'r siŵr yn y fal. No. Sy'n am ych sy'n ydw gobai sy'n fa ma hat sŵan fy soch. Tiawn o, na mych sy'n ydw gobai sy'n dim sy'n fi addasig le tio gwyd. Sy'n bych siŵr am? O, mych sy'n ha cael amser ffos gest o'i rad. Mas beter om week in huis, maar de thuis in het bier. Oh, wel, rent moest je toch al. Waar truim op. Ach, roet amset ook daar, heb ik heel graag maar raak fase op tour gezien, is ach zal ja goed. Gaan het weer toch thuis en elkaar moeten gaan halen hebben me. Zie je ja, kan ik het worden misschien ja, maar meer gast op kan je. Ja, ergens kan je hoor je moet het al aan. Nee, je gaat maar maken en wie een daar maken ze nee. Ergens Ashun bador van nu je voor duur maar voor zich dingen. Ach, hem dat prior station, waar voor zich hoe bewaren ruim voor zich onder Jan Goger naar Mieken. Allemaal macht groeit in je shit had bewaren je hebt dingen, maar je Nee, je gaat daar. had hij in elkaar gezegd. Gewoon zijn moet elkaar gezegd. Ach, maar we zeg geschat. Ach, had de jaren die gehoor ja. Ach, du dan er is een suase loch, daar was je in toch. Ja. Maar cool en he. Suase loch, suase water zo aan worden. Ergens fast van prior je moet. Kon ik gas me is voor naar Brugge hebben stad en worden. Ach, kon je zo moeten. Ach, wat dan je gewoon strikt met zo'n vak kon gaan doen worden. Ach, Svektunje maakt Miriam nog over aan tunje. Motion. Zijn gewoon in Harukado zeggen. Harukado zeggen Miriam. Zijn jij schon bij hockey als wat je goed voelt ze me. Diese leerling niet schon maar raga William war der erste. Schon een story voor is maar in Pierre Williams. Dat wat daar jaar zo te motion. Kon je van ach story in elle. Want ik heb er wa elle. Na ko ik naam was een heel commissie.
An am révig na Vatisker na skide weg gnu viarst gan joschen iets rauniges. Ha weet je nog gewoon eetje nog wie geest toch even zo. Kan nog het jocher fengen in die waschen wa kochiatri aan nog gefas so zo aan willen nog gus aan am révig. Agus wel haben doch gen horte Jarne welke was het reisje kujoch schallige lagen galaf agus nachalakin in agus stoch nach bi agus am so taik voor hort geteraf de Alexina agus de val sonne vi jo nog sé mar so agus na keine gan so gorig klaar genne nu ach kujoch sonne kinderlige na chain bi kore galakin ga hier ham doch kujoch ham doch gen hort drijf